Op verschillende manieren hebben we met elkaar gesproken. Zeer verrassend. Eerst dat Corrie een bericht kreeg van... er is nog iets van burgemeester Hoofd die overgebleven. En hebben jullie interesse? Nou, maar wat houdt het precies in? En toen eenmaal het woord viel Amstketen, ja, toen begon hier natuurlijk meteen iedereen van blijdschap rode wangetjes te krijgen. En het warm te krijgen, want dat is natuurlijk wel iets unieks. Maar we vinden het heel leuk en we hebben wat spullen van Hoofd kunnen vergaren. We hebben nog eens een steek om... We hebben nog zijn jacket, noem ik die droeg natuurlijk bij officiële gelegenheden. We hadden de ambtsketen, maar ook een serie brieven die aan de burgemeester gericht waren, hadden we apart gelegd om aan het museum te geven. En in de toch altijd weer een beetje chaotisch zoals zo'n zaken lopen, zijn die brieven die zijn in een doos met foto's gekomen en die zijn waarschijnlijk zoek geraakt. Oh, dat is wel erg jammer. En dat vinden we dus historisch gesproken ontzettend jammer, want het waren brieven gericht aan de burgemeester van Roosduin, die taak in beheer hebben. Ja. Maar zullen wij overgaan tot de overdracht? U heeft zelfs... Ik denk dat juist gezien, ik kijk even door de ramen heen, dat de zon schijnt, dat we er buiten doen. Nou, wij vinden het ontzettend fijn dat wij namens mevrouw Hoven, die enkele weken geleden... dit stuk aan het museum kunnen overdragen. Het is de ambtsketen van de laatste burgemeester van Loosduinen, dat hij uiteindelijk op zijn plaats komt waar hij hoort. Geweldig. Nou, bedankt hiervoor. Zullen we samen uitpakken? We hebben het samen overmaken. Samen. Ja, dat zit er zo steeds. Ik schud hem even op jou uit. Doe hem maar in. Ja. Let op. Let op. Oh, kijk eens even. Oh, toch, hij zit er echt in. Ja, geweldig. Ja, met de duin. Nou, we doen deze even voor de... De drie duinen. Ja, we gaan het even opzoeken met de vorm. Hey, hartstikke leuk, hartstikke bedankt. Ik zal nog even zo de hand schudden. Ik dacht eerder dat hij... Bedankt voor de overdracht. Geweldig.